Inhaalwedstrijd Venray tegen Venlose Boys. Trainer Frans Koenen kan bijna dezelfde namen opstellen die 2 weken geleden in Horst met 0-3 zegevierden. Op doel Sam Stiphout. In de verdediging Jarno Peters, Stef van Dijk, Robert Willemsen en Bastiaan van Hout. Op het middenveld Jeroen Vullings, Bram Kirsten en Stijn Brinkman. En in de voorhoede Koen van Linden, Niek Verstegen en Stan Kirsten. Bij Venlose Boys staat Venray Sjoerd van der Koelen voor de groep. Hij stuurt de volgende 11 namen het veld in. Op doel Ruud Stienen. In de achterhoede Juri Sprengers, Rodi van de Heuvel, Pim Janssens en Ruben Peulen. Het middenveld vormen Sergi Simons, Auke Hoebe, Paul Vullings en Sjors Boots. En voor de Venlose doelpunten zouden moeten zorgen David Driessen en Bob Hoveling. Na de jaarwisseling leed Venray tot heden slechts 1 nederlaag. Het is daarom wat opgeklommen in de ranglijst en speelt dus met wat meer vertrouwen. Als na 5 minuten Stijn Brinkman de vrijstaande Stan Kirsten weet te vinden en deze de bal eenvoudig achter doelman Stine tikt, groeit dat vertrouwen natuurlijk. De eerste kans is direct raak. 1-0 na 5 minuten voetbal. In de 5e minuut is de stand geworden 1-0 voor SV Venray. Doelpunten maken van nummer 14, Stan Kirsten. Ongeveer hetzelfde aantal minuten later. Balbezit van de Boys. Ze kaatsen van links naar rechts. Ruben Peulen paast naar de geel vrijstaande Sjors Boots. Net buiten de 16 haalt hij uit. Een mooie treffer. Venray zet hier niet genoeg druk op de bal en de stand is zo weer gelijk. Ja. Kom er los. Ja! Woe! Waar Stan Kirsten positief opviel, is het hier zijn broer Bram Kirsten in negatieve hoofdrol. Hij verliest hier eenvoudig de bal. Via Auke Hoebe kan Venlo vervolgens aanvaller Hoveling wegsturen. Willemsen kan er niet meer achterhalen en ook het uitkomen van doelman Stiphout kan niet voorkomen dat de bezoekers op voorsprong komen. 1-2 in de 34e minuut. De 34e minuut is de stand geworden 1-2 voor Venlose Boys. Doelpunten maken met nummer 2, Bob Hoveling. Rodi van de Heuvel lijkt in de rust vergeten te zijn dat het veld niet geheel ideaal is deze middag. Hij speelt de bal te kort terug op zijn doelman. Verstegen pikt de bal op, omspeelt deze en legt de bal vervolgens in het lege doel. Zo werpt Venlose Boys Venray de gelijkmaker in de schoot. Beide ploegen staan weer gelijk en het kan een interessante tweede helft worden zo. Bastiaan van Hout is deze namiddag linksback van dienst. Invaller Jelle Kanna wint het duel hier van hem. De voorzet is strak over de grond. Willemsen schrikt daar een beetje van en knalt de bal bijna in eigen doel. Maar gelukkig voor het Venray publiek gaat hij over. Vervolgens komt Venray tot 2 maal toe goed weg, waarbij zowel doelman Stiphout zich onderscheidt als een negatieve rol laat zien door de bal volledig te missen, maar dat doet Venlose Boys vervolgens ook. 1 voor het oog, leuke actie van Stan Kirsten aan de zijlijn. Venray behoudt vervolgens balbezit en kan Bram Wievermans in stelling brengen.
Dit doet hij echter in buitenspelpositie, dus de treffer gaat niet door. Ook al was het op het randje, erover is erover. Inzet Venlose Boys. Kan naar kop door. Geen medespeler van Venlo te bekennen. Maar als dan Jarno Peters de bal te licht toucheert, is dat toch een mogelijkheid. De inlopende aanvaller kan echter niet recht vooruit omdat hij niet door Peters heen kan lopen. Als vervolgens doelpuntenmaker Boots doorloopt tegen Robert Willemsen aan en we weer verder zouden kunnen met het spel, steekt de assistent aan de zijde van de tribune zijn vlag omhoog. Waar is dat nou weg? Hey! Door wie? Dat is bestolen. Vanaf de Venlose Boys is mijn commentaar blijven geven. En arbiter Mol stuurt elftalleider van de Boys met rood de dugout uit. En dat in de allerlaatste officiële speelseconde. Daarmee is de wedstrijd nog niet afgelopen. Venray weet ternauwernood een hoekschop niet te voorkomen. Hieruit ontstaat geen gevaar. Dat je zelf ook doet? Nee toch? Hij wil gewoon zelf maken. Als dan vervolgens invaller Wieverman zijn overtreding begaat op David Driesen, gaat Jos Boots achter de bal staan voor de vrije trap. Hij bereikt de vrijgelaten Pim Janssens. Voor Venray en ook zeker voor Timo van der Voort een opluchting dat deze recht op Stiphout kopt. Arbiter Mol fluit daarna voor het eindsignaal en daarmee eindigt de wedstrijd zonder winnaar in een 2-2, wat een terechte eindstand is. Frans Koenen, Venray tegen Venlose Boys. Na de carnaval, zat het nog een beetje in de benen bij de jongens? Of? Ja, de hele wedstrijd bekijkt is het gewoon niet hoogstaand, heel eerlijk. Heel veel jongens moeilijkheden met veld, ook de tegenstander. Heel snel vond ik dat bij beide ploegen toch een klein beetje de krachten al wegvloeiden. Nou goed, dat heeft natuurlijk te maken inherent natuurlijk aan een stukje carnaval. En natuurlijk de omstandigheden van de laatste week. Trainen is bijna onmogelijk met dit weer. Dus op zich ja, geen ingrediënten om een goede pot op de mat te leggen, helaas. Het publiek dacht misschien na 5 minuten, oh, het doelpunt ligt er al in, we gaan er eens goed voor zitten. Ja, dat dachten wij eigenlijk vanaf de zijkant ook. Maar goed, ze komen heel snel terug op 1-1. Ja, foutje van ons vanuit het middenveld, 1-2 achter. Ja, en dan moet je in de inhaalrace. En dan moet ik zeggen, de eerste helft waren wij niet bij macht om ze een klein beetje uit elkaar te spelen. De tweede helft iets meer, hebben we ook iets meer energie erin gelegd. Maar 2-2 is gewoon terechte uitslag. Nou ja, we kennen natuurlijk het gevaar van hun. En op dat moment staan we gewoon niet goed in de organisatie. En daar maken ze goed gebruik van op snelheid. Maar goed, ik ken mijn ploeg wel. En we zijn wel gegroeid de afgelopen 1,5 jaar. Dus we kunnen wel tegen een stootje. En dat hebben we ook weer laten zien vandaag. Ja, mooi. 1-1. Een geweldig doelpunt. Kreeg je misschien wel veel ruimte. En dan word je door Venray eigenlijk min of meer in het zadel geholpen. Ja, ergens wel. Uiteindelijk maken we hem toch nog goed af. Maar ja, net na rust geven we het cadeautje ook net zo hard terug. En dan naarmate de tweede helft vordert, ga je dan op 2 gedachten denken van nou, we gaan hier de punten maar koesteren of vol op de aanval nog? Nou ja, niet blindelings op de aanval. Maar we hebben wel gewoon continu geprobeerd om te blijven aanvallen. Wel met het achterhoofd natuurlijk, zeker bij standaard situaties, om geen onnodige risico's te nemen.
Maar het is niet zo dat we teruggekropen zijn. We hebben continu geprobeerd om de kansjes te krijgen. En uiteindelijk hebben we die ook gekregen. 2 keer zelfs. 1 keer met mijn rechtsback. Die door de as heen snijdt. Helemaal op het laatste seconde nog. Met centrale verdediger die bij een vrije trap eigenlijk een vrije kopbal krijgt op 12 meter. En misschien hadden we nog wel een penalty kunnen hebben. Maar goed, dat was misschien wat te veel van het goede. Nou ja, ik weet je, gezien de hele wedstrijd dan is het misschien wel een terecht gelijk spel. Waarbij ik wel denk dat wij de betere kans hebben gehad om de overwinning over de streep te trekken. Bastiaan van Hout, kunnen we jou de comeback kid van SV Venray noemen? Op 31. Nou ja, op 31. Volgens mij ben jij een stuk of 3-4 keer teruggekeerd in het eerste elftal. Ja, dat kan best, ja. Een tijdje eruit geweest wegens studie. De laatste jaren op een wat lager pitje gevoetbald. En nu, vanwege het feit dat de SV Venray 2 opgerold is. Maar ik vind het heerlijk in de groep en ik kan hopelijk nog redelijk mee. Maar vandaag moest ik toch na een uurtje aan de kant om een kramp in de kuiten te voorkomen. Ja. Het was natuurlijk ook een pittige wedstrijd, flink knokken. En Venlose Boys deed dat op zich gewoon heel goed. Ik denk dat wij een tandje feller in de duels mochten zijn. Verder zijn we niet super gevaarlijk meer geweest. Een buitenspeldoelpunt helaas wat niet doorgaat. Maar ik denk dat we ook gewoon hier gewoon mee verder moeten en hopelijk de volgende keer weer beter. En van Frans Koenen hebben we nog niet iets gehoord of die blijft of niet. Kan je daar iets meer over vertellen? Nou ja, we zitten de komende dinsdagavond weer bij elkaar met de technische staf. Samen met Mandy. Nou, en dan hopelijk dat we dan een keer kunnen zeggen van we gaan wel door of we gaan niet door. De gesprekken zijn wel gaande. Zijn die dan verlopen die op dit moment dan positief? Nou, de gesprekken op zich die lopen best wel positief. Ja, alleen ik wil wel een klein beetje weten wat er volgend jaar in selectie staat. Ik moet er eigenlijk mee werken. En ja, zolang dat niet duidelijk is, ga ik geen ja zeggen. Dus dat weten ze eigenlijk ook.